Ja, natuurlijk schrik je daarvan. Verwacht je niet. We zitten thuis in de woonkamer en dan zie je ambulances hoor je komen en politieauto's en er komt geen einde aan. Ja, en achteraf hoor je dan dat er geschoten is geworden. Ja, dat gaat er niet in bij ons. Hoe valt dat hier in de buurt? Ik denk dat wel aankomt. Dat mensen dat niet verwachten. Nee, zo akelig dichtbij. En dan net voor de kerst. Niet zo prettig. Ik hoorde het vanmorgen dat hier een schietpartij plaatsgevonden had. En dan met de hond uitlaten. Ja, dan ben je uit nieuwsgierigheid. Loop je toch eens eventjes langs. Eens eventjes kijken hoe en wat. Hè. Dan zit de schrik er denk ik wel behoorlijk in. Dat zal bij bepaalde mensen zal dat wel zijn, ja. En bij u? Nou, nee, ik denk alleen van op een gegeven moment, ik heb het gehoord, het zou rond 10 uur gebeurd zijn. Ja, normaal ga ik met de hond nog wel eens wandelen en dan kom ik hier ook langs. Maar gisteravond ben ik hier dus niet langsgekomen. Anders had ik er misschien ook wat van meegekregen.